Dit programma wordt mij mogelijk maken door Racing Wooncentrum en U's Energielabel. Vorige keer in IK. Kaya, met het kanker. Wat was de jongens bij hard in de wijn? Waar is die man in die zwarte auto? Wat doe je hem alweer? Ik mag net zo zeuren. Als het toch nou leuk viest. En dan wat we gauw uitvinden wat er met mij te nog aan is. Maar hoe? Rutger, je rijdt in gevaar en dat is niks. Zit het jip in de schulden? Het is oorlogcrisis. Waar komt dit wel? Nou, ik verdien maar wat putsies. Vannacht ook mijn laatste klus voor de leur. Nou, ik krijg er nog heel bij elkaar om de schuld en hier te lossen. Maar dat slacht het nooit. Het is de grote valkoeler van de criminaliteit. Stap er samen in en dan komt er nooit weer uit. Mevrouw, weet je waar Kaya is? Die is in het ziekenhuis, ik kom er krijg bij. Ze kon niet praten en niet bewegen. Ze ligt op de intensive care. Alles wordt nu onderzocht. Wat is er? Hart is voort. Jongens, his hart is vermist. Ja, maar waar ziek je? Ik ben his hart te klein. Hoi! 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 Bel je een ambulance? Nee, geen ambulance, hè. Dat mag naar huis. Je bent nog kwallen. En het net in een keer om mij, of om mijn binnen om mij. Ik dacht net maar aan dit gelul, on het smare gospel. Oh ja, ik stuur nog voor een keer een sms of mail naar die. Maar lang zorg ik net om, en ik kom net weer waarom. En? Nou, eigenlijk... Eigenlijk weten we nog net z'n volle. Ze wie bekend, maar ze praten er al nu weer in om. Het kamp van de medicijn, zei de dokter. Verder gaan ze niet het fine kennen. Niet het fine. Maar ze had toch kanker? Dat weten ze dat toch wel? Ja, dat hebben we ook gezegd. Nou ja, morgen wordt ze verder onderzocht, dus we moeten het maar even afwachten. Nou, dat is mooi. We geven je de. Nou. Alsjeblieft. Nee, hè. Dus rotzakken weten precies wat ze dogen. Die houden ze exact de goede dosis, jong. Het speelt wat ik een soort broek in de party zien. En nou? Deze jongens die gaan nog lieken, die weet je heus niet samen gaan. We kennen het volle dwan. Dus er ligt Rutger gesnijd in de steek. Binnen 10 vriendjes. Vrienden bestaan niet in dit milieu, Hildo. Maar ik werk al wat langer vast en doet Rutger zijn heid heel nederig hier. Nou, mooie kerel besto. Ik zou de politie bel je matten. Dan lapt Rutger zijn heid er ik bij. Kijk nou die arme man wat van zijn schulden verlost is.
Wie net in de Bijbel? Die dan de zonde van een oor op hem naam. Als je nog zelfs naar de politie giest en zij het is door de enige besties voor die mensen kunnen werken, ze rollen stiele boel op. Als er weer een soort goed maken. Dan ben ik zelfs het bokje. Olivier, je min ons net meer als loopjonkjes. Daar komt het vast mijn taakstraf van aan. Dat is een held. De beste vriend die niet hakken is. Wist toch wel wat van mij vreugst? Heb ik al wat tas zijn of zo? Van Houten. Dag. Hi. Van der Molen. Van der Molen. Ren maar achter mij aan. Welkom. Bist u Madelinnig? Ik ben de enige dochter en dit is mijn vriend. Aha. En ik geen andere familieleden? Je bedoelde dat... Nee, maar is net dadelijk het slimste denken. Liet ik voort maar met de door in huis vallen. Je mem is zo zoon als een visk. We hebben haar heel onderzocht en uit al die onderzoekingen doorblikken dat haar vitale organen die ben intact. Ja, ze had uitvalverschijnsels, maar dat komt toch onder voeding, uitdroeging en een viersentermin om beweging. Maar dat binnen maar tijdelijke verschijnsels. Maar ze heeft kanker. Ze is deer ziek. Ja, ze is ziek, maar oorziek als dat je hem denken. Want behalve lichamelijk hebben we haar ook geestelijk onderzocht. En uit dat onderzoek doorblikken dat ze in een psychotische depressie zit. Dus hij is in een diep, zwart, geestelijk god. En wij denken dat ze in alle gedachten een pseudologica fantastica had. Het komt er kwaad zijn op deel dat zulke patiënten een ziekelijk verlet hebben om te liegen. Dus dat betocht dat ze kanker heeft. En is daar dus zelf in gaan geloven? Ja. En dat gaat zo ver dat het lichaam daarop reageert. In het geval van je mem denken wij had te krijgen met haar depressie. En dit weer haar uitwaai. Patiënten kennen geen kant meer uit. En veroorzaak je terug al die leugens, een lange regen van ongelukken en brokken en ellende. En dan komt er een bepaald moment dat er van boeten uit ingrepen wordt. Vaak is het ook een kreet om aandacht. Wie net in de Bijbel? Die dan de zonde van een oor op hem naam. Als je nog zelfs naar de politie giest en zij is dus door de enige besties voor die mensen kunnen werken, ze rollen stiele boel op. Als er weer een soort goed maken. Je min ons net meer als loopjonkjes. Daar komt het vast mijn taakstraf van aan. Je moeder zal hier niet lang blijven. Ze gaat een langdurig hulpverleningstraject in. Het beste is om een goede psychiatrische kliniek voor haar te vinden. Wij hebben contact gehad met de heer en mevrouw Stokman uit Gouda. Dat zijn jouw... Mijn peetoom en tante. Nu jouw beide ouders niet meer voor je kunnen zorgen, zijn zij verantwoordelijk voor jou. Ze komen hier morgen naartoe om de zaak te bespreken. Dan kan Kaya toch zo lang wel bus ben je? Het is niet lastig te wijzen. Ik leuk van erop en tante aan. En Kaya, wat vindt zij? Weet ik net correct. Ik zou wel missen als ze voortmaat. Ja, luid ze maar. Hé, ik ga met Olivier praten. Maar al die oren zeggen dat dus hard of om uit te maken.
Dan helpt het ommers nog niks. Waarom zou de politie al weer een leeuwen matten? We moeten bewijzen. Ja, en dat is er net. En wat er net is, dat kun je net bewijzen. Ja. Hey meid, hoe is ie? Vanochtend waren mijn oom en tante hier. Ze willen dat ik bij hun kom wonen. En dat is dat? Lijkt me niks. Ik blijf wel liever bij jou. Hey, Gerris. Mooi. Kies hem nog maar terugsturen? Ja? Ja jongens, het is opgenomen. Het echte bewijs van Icarus. Rutger? Mag ik die telefoon even lenen? Jawel. Hoe werkt het soms? Zo, druk op Skype. Dat is online belje. Dan kan je hem gewoon de hele tijd onstellen. Goeie met de Sjen. Wij kunnen weer terugnemen gewoon. Kom maar op. We hebben dezelfde adres en dezelfde vracht. Wordt het gevaarlijkste staat er gewoon? Hier lekker, het is mis. Wij zitten er wel lekker in. Zit is krek zelfs met het fietsen en met doping. 6 uur ik onder elkaar te verrieden. Snapst? Dus ik kan op die rekkenje. Mij wel. Hoe minder mensen, hoe minder kans op een lek. Precies. Nou wisten we er op het spel staat. Geef het maar aan mij, hoor. Wanneer krijg ik het wat? Ik rest het morgen. Dat is voor de Hegedik 16, Ierwij Sontje en het Zuiderijn voor jou 70, de bekende adressen. Right. Wanneer krijg ik het wat? Ik rest het morgen. Dat is voor de Hegedik 16, Ierwij Sontje en het Zuiderijn voor jou 70, de bekende adressen. Right. In niet waar. Chef Mien. Bij Erik Enema. De politie heeft Joet een groot netwerk oprollen van illegale handel in groeihormoon en antibiotica voor fokvee. Maar de onhouding van een 44-jarige man die het courierswerk deed, kwam de boel onder het jacht. Intussen zitten ik de 3 haatpersonen van het netwerk vast. Nevens de politie zou het gaan om een miljoenenzwendel met vertakkings in heel Europa. De illegale antibiotica waren terugverkocht door de criminele organisatie. De eerste leveranties waren vaak vastketten, zodat de fokkers financieel vastkwamen te zitten onder de bende. Rotzakken. Kom, met de gaan. Zij de memsel zou wel komen. En kan je haar mee? Nee. Sneu nou, dat is een famke. Op
Het ijs wel een beetje beter, ja. Wat is er? Nou, ik heb dus weer met ze gepraat. En ik moet echt weg. Hoe bedoel je het? Nou, mijn moeder gaat naar een kliniek in Rotterdam. Dat hebben mijn oom en tante besloten. En ik moet bij hun in huis. Wanneer? Waar? Gouda. Meteen als de zomervakantie begint, ga ik erheen. Dat is na je weekend. En is je met hem er al? In Rotterdam? Nee, die ligt nog op de afdeling psychiatrie. Die wordt maandag overgeplaatst. Dus je wordt de laatste dag dat je best. En je mem kan het eens komen. Ja, dank u wel. Rutger, ik snap dat ze het slim vindt. Ja, vreed is het. Saun eerlijk. Maar wat moet er dan over Kaya wezen? Dan kies nog net samen bij Hawaii rennen. Ja, sorry, hè. Maar ik kan nog net een klef handje om een schouder in te lissen en zegt het komt wel weer goed. Het komt niet meer goed. Kaya gaat voort. En wij zullen het nooit weg. We kunnen skypen. Wist u dat, Gitta? Maar wat er in elk geval een mooie afschiet van Kaya voor meidje. Fuck de band, Jella. Als er no votter is, dan is er hier een dag geen feest. Klotenfeest. Dan kun je ze nog net zitten litten. Nou, fruit maar. Spillie. Rutger. Ik... Hartstikke mooi dat je hem er binnen op deze klasse, jongen. Een speciale jongen. Want het is de première van je eigen squawband. De oude weekend gaan ze wakker aan het repeteren geweest onder leiding van de grote man Rutger Brouwer. En jongens is het dus voor het eerste optreden van het publiek. Van je. Dus, ik wil een gigantisch applaus van je eigen squawband. Hier is Icarus. Ik kom mevrouw van Houten. Dokter van der Meulen. Ja, ik klopt. Hallo. Ik kom voor elkaar met mevrouw van Houten. Waar is je meid? Join de club, lief. Maar het is zo dat Kaya haar mem, die ken je net wezen.
Nou, Kaya, dit zou dus die afscheidsfeest wezen, matte. En ik moet nog even zeggen dat wij het alle heel jammer vinden dat je het voor het kiest. Mam! Op de mooiste warme dag, of een koude winternacht. In het lokaal of op het dik, ik zoek vooral dezelfde klik van mensen, jong en oud. Ze strijden om de volle macht, door dribben en op koor. Voor de vrijheid van het oor. Na die oorlog net weer waar, om wat elk van hen verwacht. Want niet harder weer zo doen, zit ik zelfs op in de voet. Dit programma waard mij mogelijk maken door Racing Wooncentrum en U's Energielabel.